Nou, we komen net uit de Blikken. We hebben de twee hutten in de Blikken bij Groede bezocht. En dat ligt op Zeeuws-Vlaanderen. Voor ons, vanuit ons perspectief, aan de overkant. En die twee hutten, dat vind ik wel, die vind ik behoren tot de beste hutten die Zeeland te bieden heeft. De beste vogelkijkhutten. Maar ja, het was een beetje rustig voor de hutten. We zagen een grote groep kievieten die al snel opvlogen. En wat slopeenden, dat was dan weer wel leuk. Twee vrouwtjes slopeenden die op ons afkomen zwemmen. En je ziet aan die brede lepelsnavels dat het slopeenden zijn. Vanuit de tweede hut zagen we opnieuw heel veel kievieten. Maar het echte vuurwerk moest nog komen. En dat was deze bruine kikkerdief. Die over de plas vloog, begon te bidden. Terwijl onder hem één of twee meerkoeten onderdoken en onderbleven. Maar een meerkoet die onderduikt moet ook weer een keertje boven komen. En toen... greep die bruine kikkerdief zijn kans. Ja, hij greep letterlijk die meerkoet en begon hem te verzuipen. En dat hele proces dat duurde misschien wel 7, 8, 9 minuten voordat die bruine kikkerdief voelde dat al het leven er werkelijk waar uit was en die probeerde weg te vliegen, maar dat lukte niet. Hij liet zich vervolgens minutenlang op dat water dobberen naar de kant, in de richting van de kant. Af en toe probeerde hij wel op te vliegen, maar ook dat lukte weer niet. Totdat hij achter de oever verdween. Nou, dat was wel een spectaculair gezicht, hoewel het wel wat ver voor de hut plaatsvond. Nou, dit was echt een moordaanslag op een meerkoet. Ik heb eerlijk gezegd nog nooit een bruine kikkerdief zo'n grote vogel zien vangen. Het was echt spectaculair en een beetje triest ook wel. Inderdaad, wat Jacob vertelde, die bruine kikkerdief die was al verschillende keren langsgekomen. Ja, er waren er wel twee volgens mij, want continu vloog alles op wat er daar in die Blikken zat. Dat waren kluten, kievieten, kemphanen zagen we toch ook. We zagen twee bontbekpleviertjes, we zagen oeverlopertjes. Kluten had ik al gezegd, ja. Een enkele lepelaar liep er nog. Maar als de kikkerdief langs voorbij kwam, alles op. En in één keer ging er weer wat op en ja hoor, dat heeft Jacob verteld. Dat was raak. Maar eerder toen wij aankwamen, voordat we bij de hutten kwamen, kwamen we langs over een dijk, kwamen we langs een paar plasjes en we zagen daar een paar koeien lopen en ja hoor, twee koereigers. Heel gek genoeg had die ene een oranje snavel en de andere een zwarte snavel, heb ik zelf nog nooit gezien. Ik zie een koereiger dan altijd met een oranje snavel. Maar die ene, ja, het leek haast een zilverreigertje zeg maar, had een zwarte snavel. En het is wel leuk gezegd hoe als die koeien weglopen, dat die koereigertjes er zo achteraan huppelen. Hij op zoek naar de muisjes of de insecten, de kikkers die de koeien opjagen. Dat was een hele mooie waarneming. En zo hadden we twee koereigers en ook bij die koereiger in het water liep een blauwe reiger. Maar wat ik nog zelf veel leuker vond, een plasje terug, die hadden we over het hoofd gezien, daar liep, toen we langs terugreden, een purperreiger die aan het jagen was. Een jagende op kikkers. We zagen hem in ieder geval een paar keer een kikker vangen. Tussen de zeggen, tussen de biezen, forageerde die. En pof, dan had hij weer een kikker. Ja, het was een beetje een vaal beest. Waarschijnlijk een juveniel, een jong. En ik vind het wel heel leuk, want Jacob woont vlak in de buurt bij een kolonie purperreigers. Maar op vlakke waar ik woon, daar zie ik ze heel soms met de trek. Dus best weinig. En nu, hier in de Blikken, zagen we een schitterende purperreiger.
wat. Slokje water. Heeft u al gevangen, dan drinkt hij. Oh, de haan. Jezus. Hoppa.